Deze spierwitte vrachtwagens op het stadhuisplein baden straks in het gekleurde licht. En hier kun je gluwijn en wafels kopen. Ook in de dorpen rondom Eindhoven kunnen ze dit jaar voor het eerst meegenieten van het lichtfestival. Vanaf zaterdag zijn acht dagen lang lichtprojecten te zien in Best, Gelderop, Waalre, Mierlo en Oorschot. De Glow Route in Eindhoven is dit jaar vijf kilometer en daarmee compacter dan afgelopen jaren. De route loopt via het station, 18-Septemberplein, Emma Singel, het Willeminaplein, de Bilderdijklaan, het Victoria Park en het Stadhuisplein. In totaal zijn er 24 lichtkunstwerken te zien van nationale en internationale kunstenaars.